naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away. Die is Brieke op Lyrica. Ik is Geista Black, die greatest reactor of all time. En als zij voelt en sê, ik is die greatest reactor of all time. Ik worry niet. Welkom hier bij Brieke op Lyrica. Als het de eerste keer is, welkom terug als je er reeds was. Nee. Welkom back. Nee. Appreciate it. Nee. Voor allemaal van jullie, voor mijn 8000 subscribers. 8000 subscribers. Thank you very, very much. Dat was de target. No? Voor de eerste paar maanden van het jaar. We have reached that target successfully. So thank you to all of you that have subscribed. Thank you. Thank you and thank you. No? So to think, we need 2000 more subscribers than us ons by 10,000. Never thought when I started this channel in 2020. Around about August, September, oktober. Nou, het is kanaal gaan beginnen. Die eerste reaction gedropt in 4 december 2020 in die COVID in. Nooit gedink. I didn't even think about 8,000. So thank you to all of you. As julle wat dit laat dit gebeur, ne. So baie dankie aan elk van julle, ne. Julle weet mos Radio Eerste Rivier. Ek sê almekaar vir julle artis. Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier. Maar een online radiostasie. Maar julle artis wil mos nie luister as ek vir julle sê stuur julle music. Right. So ek en Zek de Noven, my braat Zek de Noven. Ons het nou 'n slot op radiostasie, right? Brieke op Lyrica op Radio Eerste Rivier 11 till 1. We're gonna have fun on that, né? Dus ek wil nie net op rap, Afrikaans rap konsentreer, but wat gaan seker die majority van die program uitmaak. So, if you wanna be an artist and you wanna perform on my contact my. As jy daar wil kom perform by Radio Eerste Rivier, as jy iets nie 'n nuwe single gaan drop, jy kan kom perform by ons. All up to you. But anyway, kontak aan Radio Eerste Rivier vandaag. Vandaag reed ik ons op een track van Bliksemstraal. Ne? Bliksemstraal. Bliksemstraal is of jou bekende King of Dancehall. Bliksemstraal. King of Afrikaans Dancehall. Bliksemstraal die pad van die Eerste Rivier. Wel bekend aan mij. Kom jaren aan mij die man. Die man heeft een track gedropt genaamd Hier kom ons, ne? NCC. We are Cape Town. We are the revolution. Right? In die period waar Fadil Adams gearresteerd geweest het. Nee? Die die politie. Kan niet in mat ingaan in detail daar niet. Maar die man had de track gedropt. En gisteren, vandaag. Anyway, wat zei die Dancehall King? Nee? Mr. Bliksemstraal. Babbele maakzij, babbele praatzij. Release Fadil Adams immediately. Hier kom je NCC, jelle moet bang raak. We zijn van voting, tijd jelle moet aanpraat. Yes, dat is alles. Ik heb op mijn één TikTok, dus zei ik die jaar is een election jaar, ne? Local municipal elections, so zij mensen wat jouw councilor in jouw area gaan besluit worden die jaar, ne? In wat de municipaliteit gaan govern worden hier, wat de partijen, coalitions gaan gevormd worden. Je ziet niet man, het is amper voting tijd, ne? Voor voting tijd jelle moet aanpraat. Zeer snood gaat, hij moet een man. Oké, ik weet niet wie snood gaat is. Zeer versnood gaat, hij moet een man raken. Horses gaat voor alles wat hij aanraakt. Jelle allemaal is corrupt. Fadil Adams expose jelle kaak. Jelle allemaal is corrupt. Fadil Adams expose jelle goed. Fadil Adams expose jelle kaak. Jelle allemaal is corrupt. Jelle allemaal is corrupt. NCC die is onze Kaapstad. Jelle allemaal is onze Kaapstad. Dat is die NCC's Kaapstad. Is corrupt. Jelle allemaal is corrupt. NCC die is onze Kaapstad. Jelle allemaal is corrupt. Jelle allemaal is corrupt. Jouw zin in dronk wat was lang van die gat. Jelle kan ons maar arresteer. Ons ken die tronk, ons was lang in die gat. So jelle kan ons arresteer, jelle kan maak net wat jelle wil. Nee, ons ken die. Jelle allemaal is corrupt. Jelle allemaal is corrupt.
Jou sien die dronk, wat was lang van die gat. Julle allemaal is korrup, julle allemaal is korrup. Mr. Potato Head kan kak praat. Ai, Cedric Laguma, Mr. Potato Head is net Cedric Laguma. Shout out Cedric. Uncle Cedric, Mr. Potato Head. Oké, ik weet nog niet wie is Mr. Snotgat in. Hij heeft gezegd, hij heeft van een snotgat gepraat. Ik weet niet wie snotgat is, maar oké. Allemaal is korrup, julle allemaal is korrup. Jou sien die dronk, wat was lang van die gat. Julle allemaal is korrup, julle allemaal is korrup. Mr. Potato Head kan kak praat. Mr. Potato Head kan kak praat. Hij is nou Cedric Laguma. Hey, Korrup, julle allemaal is korrup. Mr. Potato Head kan kak praat. Officer, they abuse your authority. Wat zoek je in een son jongetje? Zet die gabit jou ons, kom al die no money. Hoe kon doen ons dat? Moet je niet bekomen niet. Okay, don't worry about why we are doing it. Nah. Mr. Officer, dis die polisie. You are abusing your authority. Zij soek een innocent jongetje. Dat is nou vaardeel. Nah. Hoekom doen ons die? Nie vir jou bekommer nie. Zet die gabit jou ons, kom al die no money. Hoe kon doen ons dat? Moet je niet bekomen niet. Ons mensen het een fight wat ze nu kennen. Met hele politiek zal ons niet winnen. Flippen Leonards van die time spinning. Hulle steel al die geld, elke penny. Oh, my bro, die mense kan steel, jong. En Fadil exposed die goed. And you know what's going to happen? Met die arrestatie, die hele bouw hoe het gedoen was, ne? Oké, ik weet, ik heb een beetje meer background detail, maar ik kan me zo niet die goed eens reveal nie. Oké, but you know, er moet een voorbeeld gemaakt worden van Fadil. Zien ze nou? En ja, ik kon hij afzetten. Ik heb dan weer iets aangelost. Ik heb die app gewoon mute. Ik blijf die mistake maken. Hoe mute man die app? Ai, die ding had alweer geupgrade. Nou. Anyway. Kom in NCC, jullie moet bang raak. Als hij van fouten denkt, jullie moet aanpraat. Zeven sloot gaat, hij moet een man raak. Ons gaat voor alles wat zij aanzag. Die kom in NCC, jullie moet bang raak. Als hij van fouten denkt, jullie moet aanpraat. Zeven sloot gaat, hij moet een man raak. Ons gaat voor alles wat hij allemaal bouwt. Ons hoeft het maar zien. Maak het ook crazy bij die rechte party. Ons hou van layers wat die leert of slaapie. Maar die wat zij nou doen, one time is een dappie. De dappie move aan mijn pisag is ook van NCC of Fadil aan de vat zoals die. Om terug te komen naar de vorige punt toe. Fadil is pisag om een klompje goed te reveal. Ne? En die mensen like het niet. Fadil dagen hulle uit, publicly dagen jullie uit. En hulle like het daar niet, verstaan ze nou? Right, zal kijken wat gaan gebeuren. Gaan Fadil bail krijgen of niet? Which I don't think he cannot get bail. Het gaat niet zin maken voor hem niet bail te krijgen because die man is hier threat. But okay, let's see what happens now. Let's see what happens. Man sê hier, maak jou crazy achter die rechte party. Nou, en die dappie move aan en hulle by mekaar is die vir Fadil te arresteren met Fadil te operate die way hulle geoperate het. Ons hou van layers wat die leert of slaapie. Ons hou van layers wat die leert of slaapie. Maar die wat zij nou doen, one time is een dappie. En al wat zij toch het, als een video. In jouw kakkelakko op die social media. Al wat ze heet is een 4 jaar. En jouw kakkerlakken wat ze heet op je social media. Ik like je white bliksem, maar hij goed is laat rijmen, man. You know. 4 jaar, media. Okay, hij rijmt by the way, but you know, the way je doet, man. Next, lekker melodiek. Zien ze nou. Al wat zij toch het, als een video. In jouw kakkelakko op die social media. Vies al die mensen van die vlakte kan Lydia. Lang lieve NCC, lang lieve. Right, hij was een reaction op Bliksemstraal, NCC, hier komos. Basically, as die anthem, die weer NCC anthem die. Nou, die jaar wat voor de election jaar, gaan die een van die anthems is. Dus je kan je klaarmaken, ze gaan voor Bliksemstraal zien perform, bij NCC rallies, bij NCC campaigns, gaat die voor Bliksemstraal, there's no doubt in my mind. Nou. Je gaat voor Bliksemstraal zien, nou. Right. Kijk, als je die artwork zien, ne? Our city, our future, our revolution. No more empty promises. Power to the people. Cape Town United, future secured. Dignity,
Justice, opportunities for all. Dis al wat ons soek. Dis al wat die mense, ons soek net daai. Geef vir ons wat aan ons behoort. It's all, you know? Nice, bliksemstraal. Ek het nie die verwag nie. Ek het nie verwag dat ek 'n dance of political party song gaan kry nie. Seriously. That's it for dit. Breek op dat ek once again, thank you for the 8,000. Remember, Saturday, 11 o'clock. Radio Eerste Rivier. Keisterplek, check the Noven. Breek op dat ek so. Stay black.